Luisteraars, van harte goedemiddag op deze bijzonder fijne middag. Zoals eerder aangekondigd, beginnen we dus vandaag met een nieuw actualiteitenprogramma op deze sterke zender. Radio FM Gold Suriname, 101.3 MHz FM Stereo. En het programma heet Standpunt FM. De rode draad door de eerste uitzending vanmiddag, luisteraars. We maken ons als samenleving bijzonder zorgen. Wat is de koers van het Surinaams onderwijs? Is het Surinaams onderwijs nog te redden? Nou, deze en andere vragen leggen wij voor aan de drie interessante studiogasten die hebben plaatsgenomen in de on-air studio cabine 2. Deze uitzending, luisteraars, wordt geleid door de wetenschapper het bloed uit coronie, Ricky Winston Stuttgart. We gaan met u allen naar studio 2. Ja, dames en heren, ook van mijn kant een goede dag. Net als wat meneer Ernst aangaf, starten we vandaag met een nieuw programma. En het eerste onderwerp gaat eigenlijk, is het onderwijs nog allemaal te redden. En we hebben drie studiogasten uitgenodigd. We beginnen met Ruben Ravenberg. En dan hebben we oud-minister van Onderwijs, Robert Peneu. En we hebben Angulal. En Ravenberg is de persoon om ons het een en ander te vertellen over hoe het wild en zeil met onderwijs in het binnenland. Oud-minister Peneu die kan ons het een en ander vertellen over beleid. En dan hebben we dus dan Shalini, die docent is en die dus ons een beeld kan geven van hoe het allemaal wild en zeil in het op het veld. Mogen we naar wat muziek luisteren, meneer Ernst? Ja, dus ik heb het al over dat we drie gasten hebben. Laat me wat gegevens vertellen over de oud-minister. Dat is Robert Peneu. Ik weet dus nog dat hij in het verleden en zijn broer scheikundeles bij me zijn komen volgen. Jaren geleden, jaren. Hij heeft acte LO wiskunde behaald op het IOL, pedagogisch getuige. Maar op zo'n mens niet dus dat hij maar heeft jumpen, want het ding. Hij is minister-directeur geweest van het Instituut voor Opleiding van Leraren. Hij is directeur geweest voor het Departement van Algemene Bestuur bij het Directoraat Algemene Zaken van het Ministerie van Binnenlandse Zaken. Hij is van 2015 tot 2018 minister geweest van Onderwijs, Wetenschappen, Cultuur in Suriname. 2013 tot 2015 directeur van Onderwijs op het ministerie van toen had het andere naam van Onderwijs en Volksontwikkeling. Dus je ziet dat die man heeft tussen 2013 en 2018 heeft hij in het beleid, topbeleid van onderwijs gezeten. Dus een man zat waarover we praten. Ja, we zijn in het programma Standpunt FM. En vandaag hebben we dus drie gasten die ons het een en ander gaan vertellen over ons, althans hun mening zullen geven over de situatie in het onderwijs. Onze tweede gast, dat is de heer Ruben Ravenberg. En ik kan me niet voorstellen dat hij al die zaken van hem heeft opgenoemd. Misreven op allemaal voor mij. Maar hij is eigenlijk zijn professionele experience. Hij is een scholarship at Intertechniek. Hij is supervisor geweest in electrical en health safety. Dat vind ik heel interessant. Hij heeft Jupiter member of Social Economic Consult. Hij heeft in 2014 secretary of the Pandisi Foundation. En ga zo maar door. Je moet hem tegen de amang lie
info. En misschien wil u nog een paar interessante vertellen. Ja, goedemiddag mensen, goedemiddag luisteraars. Ik ben Ruben Ravenberg, zoals Ricky al heeft aangegeven. Ik kom uit het binnenland, ook het onderwijssysteem daar meegemaakt. In het dagelijks leven werk ik bij de SWM. Daarnaast zit ik in de Raad van Commissarissen bij de Centrale Bank en de Surinaamse Luchtvaartmaatschappij. En ook plaatsvervangend lid van het Sociaal Economisch Raad. Daarnaast ook part-time docent bij de PTC, bij masteropleiding. En we proberen het beste van te maken. Oh ja, heel mooi, heel mooi. Maar u bent eigenlijk breed inzetbaar. Dat klopt. Ik ben gegroeid vanuit een technicus naar, laten we zeggen, topmanagement beleidfunctie. Omdat het leven is dynamisch, dus en we gaan mee met alles. Ja, ja, als u, gewoon een gekke vraag, hè. Als u het helemaal opnieuw zou moeten doen, wat zou u willen zeggen? Als ik helemaal opnieuw mag gaan, dan zou ik toch kiezen voor mijn droomcarrière ooit om toch arts te worden. Ja, ja. Maar dat komt ook vanwege de onderwijssituatie waarom ik een ommezwaai heb gemaakt naar de techniek. Ja, ja. We gaan dat straks verder bespreken. Meneer Ernst, voor we naar Charlene gaan, kunt u nog wat muziek voor me draaien? Ja, want we hebben dus, meneer vragen. Als u het opnieuw zou moeten doen, wat zou u willen zijn? Of zou je het op dezelfde manier willen doen? Ik denk dat ik liever een advocaat zou willen zijn. Ja, ja. Omdat ik vind dat ik nogal flinke babbel heb. Ik kan goed schrijven, formuleren. Dus ik zou toch de advocatuur in willen gaan. En ik zeg, als men me nog een keer zou vragen om onderwijs te doen als ik advocaat was, zou ik het nogmaals willen doen. Dus ik vind onderwijs wel interessant. Het is mijn passie en voor mij is het belangrijk dat ik zie dat het kind volwassen wordt, zelfstandig wordt, iets in de maatschappij wordt. En dat doet me goed wanneer ik zie dat de jeugd vooruit gaat. Ja, want weet ook drie keer, de jeugd is de toekomst van morgen. Ja, ja. Charlene Angula, dat moet zeggen Angulal. Ik blijf maar worstelen met je naam. Hè. Zij heeft geboren en getogen in Nikeri, werkzaam op het NATIN. Ze heeft op ADEC bedrijfseconomie gestudeerd en een doctoraal beul gehaald. En op het IOL, wiskunde LO, met pedagogisch tijdschrift gedaan. Ik ga ook haar vragen, als je het opnieuw zou moeten doen, zou je het op dezelfde manier doen? Als ik het opnieuw zou moeten doen, zou ik nog steeds een aantal dingen willen. Mm-hmm. Ik zou ook in principe de medische richting op willen, maar ik had het pakket niet. Dus ik had een aantal keuzes al op een rijtje gezet toen ik veel jonger was. Dus als dat niet lukte, ging ik naar de volgende. Dus dat zou blijven. Waar die mogelijkheden er zouden zijn, en dat zou ik aanpakken. Opnieuw doen, dan kom ik ook op zaken corrigeren binnen het onderwijs. Pakken binnen het onderwijs? Onderwijs. Gewoon algemeen onderwijs op alle niveaus. Oké. Maar beide, zowel Ravenberg en jij, waarom wilden jullie een medische doen? Dat is een verhaal dat vanuit huis eigenlijk speelde. Mijn vader kwam te overlijden of is overleden aan een bypass. Of althans, hij ging voor een bypass operatie en ik wilde meer weten van hoe komt het dat men je eerst zegt in Nederland, oh, de operatie is gelukt en je bent hier feest aan het vieren, want pa heeft het doorstaan. En na een paar uren hoor je van, hey, het gaat slecht, want hij heeft vocht in de longen. Dus dat gaf mij die trigger van, hey, je moet toch even gaan. Dus dat was eigenlijk van, hey, hoe is pa overleden? Dat wilde ik weten. En als het kan, zou je kijken van wat de mogelijkheden zijn voor Suriname, want ja,
hij is rond 88 overleden. En mensen elke keer wegsturen en we hebben de faciliteiten hier niet. Dan zou je ook gaan kijken van wat kunnen we doen dat onze gezondheidszorg ook op een hoger niveau komt. En dan komen we eigenlijk op het gebied van onderwijs en gezondheid. Oké. En Ruben, waarom wil jij mee? Ja, mijn interesse is begonnen bij het vak biologie, menskunde, dat onderdeel. En ik kreeg daarvoor bijna altijd een 9-10. Mm-hmm. Dus en daardoor ben ik eigenlijk me meer gaan interesseren in het menselijk lichaam. En daaruit is de interesse gegroeid om arts te worden. Oké. En waarom wilde jij advocaat worden? Nou, kijk, als je in feite de maatschappij bekijkt, maakt niet uit bij welk vakgebied je zou werken, maar altijd heb je te maken met het juridische, met de wetgeving. En dat is ook persoonlijk mijn mening. Ik vind dat wanneer we kijken op het produceren van wetgeving en op zaken goed vastleggen, vind ik dat dat in Suriname nogal weinig gebeurt. We zien binnen onderwijs, we zien ook aan de hand van de vernieuwingen, moet er wetgeving komen, er moeten richtlijnen komen. Shalini zei het zo net, er moeten procedures geschreven worden. En dat geschiet heel weinig. En ik zie ook dat de huidige advocaten of de huidige juristen zich veel minder erin verdiepen. Ik weet ook niet waarom. Omdat je weet dat in de tijd, Ricky, weet je dat men zou beginnen met de opleiding van wetgevingsjuristen. En dat is een apart stukje specialisatie die je moet hebben. Wil je wetgeving in Suriname aanpassen? En het maakt nou niet uit. Ik heb het ministerschap van alle aspecten meegemaakt. Het maakt niet uit dat je het in de DNA zou meemaken. Het maakt niet uit dat je het in het uitvoerend orgaan zou meemaken. Maar veelal wat in Suriname ontbreekt is wetgeving. Oké. Ik moet toegeven dus dat ik interesse ook was om arts te worden. En ik denk dus dat die films als Dr. Welby van vroeger, yeah, dat die de prikkel waren. Er was nog ook andere artsenfilm van toen de tijd. Maar ik moet toegeven, dus eigenlijk de laatste jaren, met het hele COVID gebeuren, hoopte ik dat ik jurist was geworden. Omdat door die hele vaccinatiedwang die er is, had je dus dat bijvoorbeeld die schoonmaakster, die verkoper, die wordt dus gedwongen om zich te laten injecteren tegen haar wil. Maar ze hebben geen keus, want alleen bijvoorbeeld als je dus naar een jurist gaat, moet je 500 betalen. Die mensen krijgen nauwelijks 2000 per maand. Dus, en ze hebben hun vaste lasten, ze hebben hun kinderen om te verzorgen. Dus ze laten zich tegen hun wil injecteren. En ik wilde dus juist nu advocaat zijn, jurist zijn, om ze dus gratis te behandelen. 2, 3, 4 serieuze cases ervoor zorgen dus dat de werkgever zijn verstand zou beginnen te gebruiken en niemand meer zou dwingen. Dus dat gevoel was wel de laatste jaren bij mij opgekomen. Maar toch in eerste instantie ook arts. Dan kom ik bij Ruben. En dan maar in het algemeen, hoe vind je het onderwijs dat momenteel we hebben in Suriname en dan ook dus naar het binnenland gericht? Om eerlijk te zijn, het onderwijs dat we nu hebben in Suriname, dan moet ik eerlijk zeggen, ik ben niet tevreden. We hebben onderwijsveranderingen nu, maar als ik zo er naar kijk, dan denk ik niet dat het goed voorbereid is en al die dingen. Vooral als ik kijk, ik heb rapporten gezien waarbij kinderen zijn doorgestroomd. Zijn geen goede ontwikkelingen, want hoe je draait of keer, een werkgever gaat bepaalde van die mensen niet in dienst willen hebben. De vraag is, je laat dat kind doorstromen, maar sluit hij of zij aan bij je vervolgleerstof. En kijken naar het binnenland, ik kom ook uit het binnenland, ben ook slachtoffer geworden van onderwijs binnenland. Alhoewel buiten onderwijs omschuld om toen, want ik ben toen 1986 naar het binnenland gegaan met vakantie. En toen brak de binnenlandse oorlog uit. Dus ik heb 3 jaar studie verloren. En die 3 jaren hebben gemaakt dat ik ook een ommezwaai heb gemaakt van
kiezen voor de medisch ben ik in de techniek beland. Dus na mijn VUJ ben ik dan op het NAT ingegaan. Alleen om zelfstandig te kunnen werken worden. Om zelfstandig te kunnen worden? Ja, en daarna, want je moet begrijpen, ik heb Milo in 94 verlaten. Dus 98 na 10. En over 2 jaar zou mijn vader gepensioneerd zijn. Dus dan moest ik dan zorgen dat ik voor die tijd dan nog op mijn eigen benen kon staan, wat wel is gelukt. Mm-hmm. En toen ben ik toen verder op eigen kosten, mede werkgevers, verder gaan studeren. Mm-hmm. Dus dat is gebeurd door die binnenlandse oorlog, waardoor ik mijn droomcarrière moest verlaten, arts worden. Maar ik zou zeggen, nu de ontwikkeling in het binnenland, nu, dan kijk, we hadden een bureau onderwijs binnenland. Ik denk dat als we kijken naar de uitdagingen in het binnenland, zou het liever zijn dat we niet gaan naar een directoraat onderwijs binnenland. Waardoor het binnenland echt specifiek aandacht kreeg vanuit de top met verschillende afdelingen. Misschien zou je afdeling hebben, laten we zeggen, boven Suriname en al die dingen. Maar gisteren werd ik ook gebeld, eergisteren na mijn interview op dingen, van docenten die leerkrachten, ze moeten van de week naar het binnenland gaan. Maar het probleem is, het is midden van de maand, het is niet gezegd en al die dingen. En ik ben ook vol in contact met het binnenland ook, hoor. Het loopt niet wat het onderwijs betreft. Ik denk dat ook vanuit de regering men toch wel bepaalde zaken echt moet gaan aanpassen wat onderwijs binnenland betreft, want er schijnt gewoon op dat gebied een verloren generatie te worden. Maar je maakte die opmerking, meneer Bert Eersteling, was hij niet van een directoraat binnenland? Hij was van een afdeling onderwijs binnenland, bureau onderwijs binnenland. Maar je wil hebben dat het dus serieus? Ja, het was een afdeling, maar als je kijkt van, er is een afdeling en dan we kijken naar de tijd van Bert en nu, kan je zeggen, het is erger geworden. En moeten we niet gaan evalueren waarom? Ik kijk bijvoorbeeld, we hebben nu een directoraat wetenschappelijk onderwijs. Maar ik hoor de minister zeggen, er kan geen invulling aangegeven worden, want de wetenschappers, wat ze verdienen op de universiteit, gaan ze niet verlaten om op min of te komen werken. Dan had je dat misschien moeten laten voorlopig en juist kijken naar een directoraat onderwijs binnenland. Dat er eigenlijk al is. Ja, dat er is. Dus nu valt binnenland nog binnen het algemeen onderwijs, als ik het zo kijk. Mm-hmm. Want ik hoor, er is een taskforce met ex-minister Felicie erin, want die komt ook vanuit het onderwijs. Mm-hmm. Dus maar, naar de ontwikkelingen, we moeten zeggen, COVID heeft dat ding wel verergerd. En dan krijg je weer die overstromingen. Dus het onderwijs in het binnenland krijgt diverse tegenslagen. We hadden gehoopt dat na COVID er een opleving zou komen. En nu krijg je wel, laten we zeggen, weer die overstroming. Wat ik wel heb gezegd, en je had vroeger leerkrachten die men noemde met Bosland achter. Ja. En er werd op die mensen neergezien wat ik afkeurt, want ik ben ook een product van die mensen geweest. Want met die mensen die je lokaal had opgeleid, had je wel wat kosten kunnen drukken. Ik heb lessen van een paar gehad en ik heb het gemaakt. Ze hebben goede producten afgeleverd aan de maatschappij. Als je die mensen misschien zou blijven scholen, die lokale mensen, had je heel wat. En wat ik ook vind van het onderwijs binnenland, we moeten ook kijken om onderwijs regionaal aan te passen. Ik vind dat het onderwijs binnenland nog te algemeen is. Maar laten we bijvoorbeeld kijken, wat is er lokaal? Ik heb nog geen landbouwschool in het binnenland gezien. Trouwens, iedereen van daar landbouw. Ik heb nog geen opleiding voor een monteur gezien. Trouwens, het heel binnenland met buitenboordmotor, et cetera. Rondleid en al die dingen. Dus we moeten ook kijken, wat je kijkt bijvoorbeeld nu, we hebben daar goudwinning. Het onderwijs kan afgestemd op een milieuvriendelijke goudwinning en al die dingen. Dus
Dat zijn die dingen moeten we kijken dat we iedereen moet opleiden om uiteindelijk naar de universiteit te gaan. Om moeten kijken hoe kunnen we mensen opleiden om regionale bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van waar ze zijn. Dus, dan krijg je eigenlijk ook niet zozeer de trek naar de stad toe. Nee, je kan een basis hebben, maar als je bepaalde, want ik heb ook bepaalde dingen gezien in, laten we zeggen, we komen weer op mijn bouwgebied, waarbij men studiecentra voor goudzoekers zou bouwen om ze op te leiden. Dat is ook nooit gebeurd. Het blijft maar vanuit Paramaribo het beleid bepalen en al die dingen, maar echt in het binnenland zelf, zie je niet? Want je moet mensen daar hebben, wat willen die mensen feitelijk? Wat doen ze inefficiënt? We hebben winkeliers daar bijvoorbeeld, mensen die in de handel zitten. We hebben ze nog nooit opgeleid om echt iets te gaan doen, om het efficiënt te doen. En al die mensen die zaken daar verkopen. Dus ook op dat gebied zou er onderzoek gedaan moeten worden en beleid losgelaten worden, waardoor die mensen toch wel in hun gebied kunnen overleven. Want wat krijg je nu? Iedereen komt naar de stad. En haar of zijn kinderen ook naar de stad. En daar ook Paramaribo, Wanica en omstreken vol. Maar dat die gebieden blijven achter met. Want nu met die hele ontwikkeling van onderwijs in het binnenland. Mag ik u zeggen dat een heel aantal mensen al hebben aangegeven van ja, ik kijk nog naar augustus, september, ik ga verhuizen naar de stad. Wat krijg je van het binnenland dan? Ja. Shalini, ga ik eerst vragen van wat is jouw mening over de huidige situatie in het onderwijs? Mijn ervaring, ik ben ruim 19, 20 jaar in het onderwijs. Het was eigenlijk de bedoeling dat ik gewoon dat als een springplank zou gebruiken. Ik begin te werken, ik kom uit het district, ik ga dan ook even terug. Ik kom uit district Nikeri. De middelbare school daar doorgemaakt. Maar het was niet mooi. De middelbare school, daar hadden we toen de scholengemeenschap, Nikeri. En de docenten die kwamen uit Paramaribo naar Nikeri per vliegtuig. En zo af en toe had je inderdaad van die docenten die een beetje lastig deden, in mijn optie hoor, dat ze je in principe een beetje een discriminerende houding naar jou toe hadden. Omdat je als districtskind een beetje je mening had. En dat vonden ze niet leuk, want ze zijn gewend in het district die ja-knikkers te hebben. Mm-hmm. Ik vond dat niet leuk, dus dat viel me op wanneer hij over het binnenland praat, zeg ik. Ook de districten zijn ook een deel van het binnenland. Als daar al het probleem is, ben ik wel benieuwd hoe het verder is in andere gebieden. Ja. Toch? Als iedereen wegtrekt uit de districten en we komen naar het centrum, Paramaribo, dan hebben we inderdaad gebieden die vrijkomen en niet ontwikkeld zijn, terwijl we juist die gebieden tot ontwikkeling moeten brengen. Dus geldt ook voor alle andere districten. Het onderwijs, ik heb heel lang brieven geschreven. Dan praat ik gewoon mijn ervaring op het NATIN. Ik heb een heleboel brieven geschreven waarmee ik niet tevreden was. Wat de werkzaamheden aangaat, maar ook wat mij in diensttreding aangaat. Dus tot op heden is dat ook niet gecorrigeerd. De werkzaamheden, je krijgt problemen, je laat je stem horen. Mensen zijn eens, mensen zijn niet eens met jou. Maar het gaat erom dat je eigenlijk als leidinggevende zou moeten gaan kijken van hé, die persoon heeft een andere mening. Wat kan ik daarmee doen? Wat leer ik eruit? Maar vaak genoeg begint men gelijk naar de persoon toe een houding aan. Dus dan is men echt persoonlijk bezig. En dat is niet correct. Als je in het belang van de leerlingen, studenten wil handelen, kijk je niet naar de leraar of de docent die daar staat. En dat is mijn ervaring hoor. Ik vond dat niet leuk. Het is gewoon mijn ervaring op het NATIN. En de mensen die mij daar kennen, weten waarover ik heb. Een deel weet waarover ik praat, een deel weet helemaal niet erover. En die hebben al vaak genoeg een soort
Vooroordeel. Ja, vanwege die informatie die ze over jou krijgen. En ja, ik heb op een gegeven moment op mijn strepen moeten staan. Dit ben ik. Dit ben ik. Ik mag mijn mening hebben over zaken die verkeerd gaan. Ja. Toch? COVID gebeuren, online lessen. Ik heb ook die faciliteiten nooit gehad van Minhof. Ik heb meegewerkt aan opvang om het schooljaar af te ronden. Het is mij free will geweest om mee te werken. Maar ik kan niet 2-3 jaren lang zonder faciliteiten lesgeven. Nu ben ik thuis, straks een jaar, omdat ik niet tegen een mondkap kan. En ik heb een levensstijl gekozen, jaren terug. En ik blijf erbij. Ik heb nooit mijn familie, mijn gezin, de gelegenheid gegeven om mij onder druk te zetten om stappen terug te maken. Waarom zou ik het doen voor een werkgever waarvan ik niet eens weet wie de mensen zijn? Ja. Waarom zou ik die tevreden moeten stellen? Mijn gezondheid op het spel zetten omdat jij vindt, omdat een of andere instelling vindt dat ik een mondkap op moet hebben. Okay. En ik eigenlijk datgene dat door de natuur afgebroken moet worden, want ik geloof in de wet van de natuur, dat ik dat plotseling moet innemen, tot me nemen, en dat is goed plotseling voor mij, is onkan. Dus dat is wat heel veel verkeerd gaat. Onderwijs, in die 2 jaren online lessen, mijn studenten hebben mij, toen ik fysiek les gaf om de 2 weken, ik heb gewoon een voeling gehouden, we zijn wetenschappers, je doet dat op een traditionele manier. Hey, wat vinden jullie? Zouden jullie van mij online lessen willen? Nou, van die hele groep die ik had, zou je maximaal 10 mensen kunnen hebben die zouden zeggen, juf, ik vind het leuk thuis, ik kan relaxen, niemand ziet me, ik kan mijn eitje bakken terwijl u aanstaat. Want dat zeggen ze je ook openlijk. Dus ze zijn niet aandachtig bezig met die lessen. Waarmee zijn we dan bezig? En dan willen we doorgaan? Ja, dat kan. Toch? Ja. Ik zeg ook, mijn mening, de mensen die het leuk vinden online lessen te volgen en te geven, maak ze tot 1 groep. Dan is het wel een scheiding. Maar geef de anderen die de gelegenheid willen om fysiek te volgen en ook fysiek les te geven, geef ze ook de gelegenheid. Dan hebben we dat een beetje opgevangen of het nog tot verbetering zou leiden, dan kan je misschien daaruit ook iets onderzoeken van hoe staat het met de resultaten van online lessen en toetsing. En hoe staat het met de fysieke lessen met toetsing. Oké, okay. Ik moet toch wel iets toegeven, meneer Ravenberre, dat ik ook een negatieve beeld had van die Boslandakte. Zonder dat ik ergens een bewijs heb. Dus, nadat u dat verhaal vertelt, hè, ik denk dus dat ik hoorde dus dat die dames zijn niet naar de 6e klasse gegaan, nauwelijks naar de 6e klasse gegaan, dat geven ze les. Maar het is dus, hoe noem je dat, geïndoctrineerd, hè? Want het was iets anders. Ik heb dus nog nooit iemand gezien die Boslandakte heeft, toch? Maar ik heb een negatief beeld. En dat is waarschijnlijk wat in je oren is gefluisterd, zonder dat je een beeld hebt van waar het eigenlijk gaat. Meneer Panee. Laat me een beeld geven. De mensen die in het bezit waren van een Boslandakte, waren de mensen die een LBGO-diploma hadden. Mm-hmm. En daarna een 1-jarige tot 1,5 jaar opleiding deden tot Boslandakte. Mm-hmm. De Boslandakte werd geïntroduceerd in de tijd van minister Venetiaan. En terecht zegt meneer Ravenberg, ze hebben heel goed werk verzet. En als we nu kijken naar wat er gebeurt, mensen die bijvoorbeeld het nieuwe systeem af hebben, de nieuwe leerkracht onderbouw en de nieuwe leerkracht bovenbouw, is het meestal dat mensen vanuit Paramaribo niet gewillig zijn meestal in het binnenland les te geven. In feite, inhakend op wat meneer Ravenberg zegt, je zou een aangepast of een nieuwe stijl Boslandakte moeten opzetten. Het onderwijs had een aantal akten die men had. Men had toen de 4e rang akte, men had de 3e rang akte, men had de Boslandakte. En toen begon men met de onderwijzersakte, de hoofdakte.
Toen werden die afgebouwd, toen kwam je kreeg je de nieuwe leerkracht onderbouw en de nieuwe leerkracht bovenbouw. Maar als we kijken naar vroeger, jaren terug, ik praat in de tijd van mijn vader, dan weet ik dat mensen als ze reeds al zaten, ze hadden MULO af, konden ze toen een vierde rangsakte doen, toch? Mm-hmm. Aangezien we weten dat we met een problematiek zitten in het binnenland met goed bevoegd kader, dan zou het ministerie het moeten gaan bekijken hoe we een nieuwe vorm van een vierde rangsakte introduceren. Omdat de vierde rangsakte ook al reeds is ingeschaald in het gradensysteem. Het staat op, het is een derde graadsbevoegdheid. En we zouden dan gaan kijken hoe we binnenland moeten gaan doen. Toen het binnenland vroeger ontstond, hadden we toen een hoofdbureau onderwijs binnenland. Onder leiding van meneer Bert Eersteling, maar formeel heet hij geen Bert, hij heet echt Bert Eersteling. Dus dat is zijn formele naam. En het binnenland is toen gaan groeien van lagere scholen naar tot en met MULO. Nu zie je een nieuwe trend, er komen middelbare scholen bij. De nieuwe organisatiestructuur van het ministerie van Onderwijs is toen ook gewijzigd. Er was toen één directeur van onderwijs die in feite moest bepalen voor om en bij 17.500 ambtenaren. Dat kent het ministerie van Onderwijs. Het is nu veranderd in 5 directoraten en het binnenland is nu verheven naar een directoraat. Waarom het nog niet is ingevuld, dat weet ik niet. Maar terecht zegt meneer Ravenberg, het binnenland is een ander soort problematiek. Maar wanneer we kijken naar het aantal opleidingen initiëren in het binnenland, kan je alles doen, Ricky. Ravenberg, mevrouw Jalini, kan je alles doen. Het heeft te maken met het bevoegd kader, toch? Want als je een NATIN wil opzetten, dan moeten de mensen minimaal in het bezit zijn van een MOA, MOB of doctoraal. Maar als we zelf kijken naar Suriname en we kijken naar Paramaribo zelf, en ik kijk naar de opleidingen op NATIN en de opleidingen op AMTO, dan zijn we in feite tussen aanhalingstekens onverantwoord bezig. Want veel van deze scholen zitten met onbevoegd kader. Toch? De volledige bevoegdheid voor een middelbare school is een MOB of doctoraal. En Shalini kan erover praten, Ravenberg kan erover praten. Als je kijkt naar het gemiddeld kader op de middelbare scholen, dan is 80% een tweede graads bevoegd, toch? En 20% een eerste graads bevoegd. Als we overal het beeld van Suriname bekijken, qua het bevoegd kader op HBO en universitair niveau, dan zitten we maar met 5% kader. Dus Ricky, we hebben een maatschappelijk probleem, toch? Dat heeft te maken met, Shalini haalde er al een topic aan. Dat heeft te maken met de randvoorwaarden op de scholen goed in elkaar zetten. Dat heeft te maken met een proces initiëren waar je leraren stimuleert door te studeren. Maar er is een ander probleem die ook onder de leraren speelt. Dat wanneer iemand een tweede graads bevoegdheid heeft, een MOA-akte of een bachelor, want dat zijn tweede graads bevoegdheden, en men studeert voor een eerste graadsbevoegdheid, dan ziet men dat men niet veel vooruit gaat. Vooral als de mensen al een aantal dienstjaren hebben. Dus de hele problematiek binnen onderwijs waar men zegt van kijk, dat hele beloningssysteem van het onderwijs moet bekeken worden, moet zeker drastisch bekeken worden. Het kan toch niet zo zijn dat een leraar van het IOL hetzelfde verdient als een VOS-docent? Kan niet. En daardoor zie je ook de leegstroom. Wanneer we onderwijs in zijn totaliteit bekijken, dan moet ik oprecht zijn om te zeggen, het is nu chaotisch. Waarom zeg ik dat? Het overgangssysteem die wij kenden op de scholen, met het puntensysteem, heeft te maken met dat je op basis van bepaalde normen, overgangsnormen kan overgaan. Ja, ik ga die vraag stellen. Dat heeft te maken met die vraag van de vernieuwing nu. Wat is de vernieuwing nu, maar misschien ben ik te ver. Maar ik wil nog één punt aanhalen erover. Het binnenland
moet zeker qua structuur, qua bemensing op de operatietafel om bekeken te worden. Want op dit moment wat er nu gebeurt, is niet correct. Wat is uw mening met betrekking tot de vernieuwingen binnen het onderwijs? Bent u de mening toegedaan dat de invoering van deze vernieuwingen overhaast hebben plaatsgevonden? Ja, ik zou niet zeggen overhaast, maar ik zou zeggen, laten we zeggen, ik denk niet dat er goed onderzoek is verricht. Men was te enthousiast, overenthousiast zelf om die vernieuwingen door te voeren. En als je nu kijkt, ik ben zelf naar Oudermorgen voor mijn kinderen gegaan. En als de leerkracht jezelf zegt, ik weet nog niet waaraan we aan toe zijn. Dan zit je als daar als ouder, dan schrik je even, dan wat moet dat kind weten? Want ik hoorde de minister laatst in het parlement zeggen van, er komt een toets in de 10e leerjaar. En dan heb je verschillende richtingen die die kinderen moeten kiezen. Want nu is iedereen, mensen zijn gaan inschrijven op de MULO technische school. Maar dat komt er feitelijk dat er, eigenlijk is er nu geen onderscheid meer op VOE niveau nog. Eerste en tweede leerjaar. En ook het, je kijkt naar die toetsmogelijkheden die ze doen en al die dingen. Ik denk niet dat het goed is onderzocht, voorbereid. En ik weet niet of men een pilotfase vooraf gaan voordat men het landelijk zou doen hoor. Dus dat is nu mijn mening wat dat betreft. Oké. Wat is jouw mening? Oké. Voordat ik een stelling of die vraag ga beantwoorden, ga ik eerst aangeven wat even het oude was en wat het nieuwe is geworden. Dat de samenleving een beetje begrijpt in wat voor fase we verkeren. Bij het oude systeem hadden we een splitsing. Na de lagere school, als je een diagnostische toets hebt afgenomen, dus de landelijke GLO-toets die wij dat noemen, dan ging je op basis van een normsysteem, gaat het student naar de LBO of naar de MULO. Nu zien we dat dat weg is gevallen. We zien ook dat er een verschil is tussen een LBO en een MULO-school. Een LBO is qua leersysteem, leerniveau, een ietsje lager dan een MULO. De leraren op een LBO-systeem hebben ook een andere akte dan de leraren op een MULO-onderwijs. Dus wanneer wij over een vernieuwing zouden praten, dan zou je eerst die twee systemen moeten vergelijken over het niveau van de leraar. Want wanneer we gaan praten over we schaffen het LBO en we schaffen het MULO af, dan betekent dat je eerst de leraren in niveau moet gaan nivelleren. En ik zie dat dat niet is gebeurd, omdat we ook hebben gezien dat in het nieuwe systeem, waar uiteindelijk in het leerjaar 9 een beetje wordt gesproken over de praktische vakken, we wel weten dat alleen op de LBO-scholen hadden we de praktijklokalen en dat hadden we niet op de MULO-scholen. Dus de randvoorwaarden ontbreken om in feite dit systeem zo ad hoc in te voeren. Terecht zegt meneer Ravenberg van kijk, waarom was het niet een pilot? Toch? En bij een pilot kan je zaken beter monitoren. Maar ik heb één ding geleerd uit mijn ervaring. In een tijd van economische crisis pak je een vernieuwing niet groot aan. Omdat bij een vernieuwing komen een aantal aspecten bijkijken. Ten eerste, je moet de leraren bijscholen, omscholen, professionaliseren. Je moet de methoden gaan aanpassen. Je moet eventueel nieuwe methoden drukken. Je moet de scholen aanleveren met nieuwe methoden. Je moet uiteindelijk ervoor zorg dragen dat het, welk systeem je het ook wil noemen, als je het een voortgangssysteem wil noemen of je wil het een overgangssysteem noemen, je moet zaken wettelijk, structureel goed regelen. Je moet met het veld praten alvorens je die vernieuwing invoert, want het veld, het onderwijsveld gaat je aangeven wat zijn de hiaten van elk individuele school en welk geld heb je om uiteindelijk die hiaten te kunnen verhelpen.
Punt nummer 5. Praat met de directeuren en laten de directeuren jouw advies geven over wat voor leerlingen zijn er op een LBO-school geweest, wat voor leerlingen zijn er op een MULO-school geweest. Wanneer we praten over een voortgangsrapport, dan komt bij een voortgangsrapport een aantal aspecten bijkijken. De minister heeft te kennen gegeven van hiaten worden in het volgende leerjaar doorbehandeld. Dat kan ik niet begrijpen, omdat ieder klas of leerjaar heeft een bepaald vakkenpakket, heeft een bepaald eindcompetentie. Dus wanneer zo'n leerling met een hiaat zou doorstromen naar het volgende leerjaar, en we weten dat die leraar van het volgende leerjaar is geprogrammeerd op zijn leerstof, weet ik niet hoe hij de hiaten van het leerjaar daarvoor zal aanpakken. Ik zeg, wil je dat doorvoeren, dan moet je in die klassen instellen reserveleerkrachten of hulpleerkrachten. En dat ga je niet kunnen doen van een tijd bijvoorbeeld van 7 uur 's morgens tot 1 uur of 2 uur. Dat ga je moeten doen om de lestijden te verruimen. Dat na het einde van de lestijd van de school gaan in feite de inhaalprogramma's plaatsvinden. Op dit moment heb ik niet gezien, Ricky, dat is gebeurd. Punt nummer 2 was er ook een grove fout gemaakt door het ministerie. Door te zeggen van ja, als iemand nou dat diploma heeft behaald en er is een gebrek aan leerstof geweest, betekent dat het in het niveau verder hoger op ingehaald kan worden. Dat is incorrect, omdat een diploma niks anders is dan een afgebakend leerstof die wordt getoetst op basis van een aantal competenties. Dus je kan niet in het navolgend leerjaar zeggen dat je uiteindelijk leerstof van het jaar daarvoor gaat inhalen. U ziet, meneer Rekki, u weet dat er uiteindelijk toen de discussie kwam over de middelbare schooldiploma's, de VWO en de HAVO-diploma's, dat uiteindelijk de minister heeft gezegd, op de universiteit zal de leerstof ingehaald worden of zo. Ik weet niet in hoeverre dat is geschied. Ricky, jij zal meer inzicht daarover hebben. Maar ik zeg, die inzichten die toen de minister heeft gegeven, waren niet correct. Omdat de universiteit is een universiteit die vanuit een bepaald niveau handelt om wetenschappelijk onderwijs te geven. Wat ook mis is gegaan in het systeem, dat in 2021 er LBGO-diploma's zijn uitgegeven met een cijferlijst met alleen onvoldoendes. Die diploma's zijn ongeldig, omdat om dat diploma te behalen staat in het huishoudelijk reglement van de VOJ-scholen wat de examennormen zijn. En soms zie ik ook in de samenleving een verwarring over terminologie. Woorden die in feite hetzelfde betekenen. Als we praten over een afsluitend toets, dan is afsluitend toets niks anders dan het woord examen. En op de een of andere manier heb ik de indruk alsof men hier in Suriname het wil uitvinden om in feite de samenleving zand in de ogen te strooien, om te zeggen we zijn bezig met een nieuw systeem, want het is een afsluitende toets. Als ze de woordenboeken gaan bekijken, als ze kijken wat in Nederland zij noemen afsluitende toets, is het niks anders dan het examen. Dus in mijn ogen, op dit moment wat er gebeurt met doorstroming en al die nieuwe zaken die nu gebeuren, er is geen enkele wettelijke basis, want ik wil ook de samenleving uitleggen. Wanneer we nu praten over leerjaar 9, leerjaar 10, leerjaar 11, leerjaar 12, dan in feite stappen we af van het koloniaal ingericht onderwijssysteem naar het Amerikaans systeem. Okay. Want in het Amerikaans systeem praat men over grade 12, grade 11, en dat is wat nu de nieuwe terminologie is. En ik zeg dat
Willen we tot een nieuwe onderwijsinrichtingssysteem gaan, dan moet de wet binnen de DNA behandeld worden. Vervolgens wij ad hoc nu deze beslissingen nemen en het onderwijssysteem die we willen volgen. Shalini, ja. Wat is jouw mening? Mijn over mening? Nieuwe, je hebt eigenlijk al een deel verteld over onderwijs en online onderwijs. Ja, wat is jouw mening okay, over de nieuwe? Ik wil wel één ding duidelijk maken, dat heb ik ook altijd op mijn werkplek gezegd. Niet elke vernieuwing hoeft te leiden tot verbetering. Ja, dat is correct. Ik heb er moeite mee. Een vernieuwing hoeft geen verbetering te zijn. En wil je zaken verbeteren, moet je het goed voorbereiden. Er is tot nu toe, heb ik gemerkt, alleen een top-down situatie. What about bottoms up? Wij zijn mensen die het werk uitvoeren. Waarom worden wij niet betrokken? Waarom worden de leraren die het werk moeten doen niet betrokken? Waarom worden de studenten, leerlingen niet betrokken? Waarom worden de ouders niet betrokken? Het is erger dan een chaos. Sorry, meneer Peneu. Het is erger dan een chaos. Het is... Ik vraag mij af eigenlijk, als we een overstap willen maken van Nederlands systeem of koloniaal systeem naar Amerikaans systeem, wie zijn dan de instellingen, organisaties, mensen daarachter die dat willen doen? Is dat ter verbetering van het onderwijs, met name de leerlingen, studenten? Of is het voor eigen belang? Sorry, die indruk krijg ik wel. Is er ergens dat er geld aan te pas komt, dat men wat daaraan kan verdienen, zodat die ommezwaai gemaakt kan worden, koet. Of het nou en het nadeel is van de leerlingen, studenten. Dat moet ook onderzocht worden. We moeten niet alleen gaan kijken van, maar is er ergens dat er een financieel plaatje is dat een rol speelt dat dingen worden doorgedrukt. Want ik voel dat het wordt doorgedrukt. COVID is misschien een excuus om dat door te drukken, zoals ik het aanvoel. En sorry, maar de leidinggevende van de scholen, die hebben vaak genoeg, althans waar ik zit, ja, maar het komt van het ministerie. Maar dan zeg ik, maar u bent toch leidinggevende, u stem toch ook moeten laten horen. En als jij dit soort antwoorden als docent geeft in een vergadering, dan ben je plotseling de boeman in die vergadering. Klopt. Toch? Dus ik blijf erbij, ook de leidinggevende op de scholen, managementteam, want Nathan heeft nou een managementteam met allerlei locaties. Die wordt ook gesplitst naar x aantal scholen. God weet wat we aan het doen zijn. Ik wil even inhaken. Shalini maakt een terechte opmerking waar, kijk, een onderwijsvernieuwing is een samenspel. En soms vraag je af, waar is de kritische houding van de directeur? Zijn de mensen onderwijskunde goed ingericht om een bepaalde vernieuwing te kunnen doorvoeren? Want al wil je die vernieuwing doorvoeren, dat is ook de vraag die ik heb gesteld. Is er een klankbord? Is er een onderwijscommissie of een vernieuwingscommissie die uiteindelijk de school controleert in die vernieuwing? Maar Shalini haalde een belangrijk punt aan over online lesgeven. We moeten daarover eerlijk zijn als samenleving. Wiskunde met het tekenen van grafieken ga je niet online les kunnen geven. Natuurkunde en scheikunde met proeven ga je niet online les kunnen geven. Dus we zijn op de eerste plaats, is het ministerie al fout begonnen toen de COVID-pandemie uitbrak, om te zeggen welke vakken mogen online, welke vakken mogen niet. Toch? Want wat zien we nu gebeuren? We hebben nu een situatie waar een heleboel leerlingen thuis zitten zonder onderwijs. Toen wij de glo-toets hadden,
dan hadden we nog een situatie waar je leerlingen kon passen en meten in een klas. De minister is natuurlijk gekomen, ze heeft gezegd, iedereen moet naar school. Maakt nu uit als je nou thuis was of waar je ook was, je moet naar school. Maar nu hebben we situaties, en de pandemie is voorbij, waarbij nu scholen met klassen zitten van 40 en 50 man. En waarbij de scholen nu met raadsels zitten van luister, lokalen zijn niet bijgebouwd, toch? Maar wat doe ik nu? Hoe kan een docent doseren? Wanneer je nou, ik geef je een voorbeeld, je hebt 30 leerlingen in een klas en 10 zitten buiten op de gangpad. Toch? Dat is een situatie die zich nu voordoet. Ik zeg ook ter plekke, alle leerlingen moeten onderwijs genieten. Maar om te komen naar een normalisatie van een situatie waar je zegt, alle leerlingen mogen naar school, dan moet je die berekeningen ook gemaakt hebben. Want nu heb je de GLO-toets weggehaald. Nu kom je naar het MULO-examen. Nu ben ik eergisteren ben ik geschrokken. Dat delen van het MULO-programma zijn gewoon weggehaald. Dus ook dat diploma is minder in kwaliteit geworden. En u begrijpt het, Rikkie, je bent ook een leraar van zoveel jaren. Als een kind met een hiaat komt in het vervolgonderwijs, dan heb ik meer de indruk dat er op dit moment niet wordt gekeken aan de bestendigheid van de leerling die de stof aan kan en de zelfstandigheid die die leerling ontwikkelt, maar ik zie op lang termijn gaat het zich rekenen in dropouts. Ouders gaan boos raken, gaan gefrustreerd raken, dus ik vind het terecht wanneer ouders zeggen van luister, je ziet het in social media van, ik weet niet wat leerjaar 9 en leerjaar 10 wordt. Het is zelfs zo erg dat als die ouder gaat naar die directeur op de MULO-school, kan die directeur van de MULO-school geen zinnig antwoord geven aan de ouder van, wordt het kind, wat gebeurt er na leerjaar 10? En wat we ook zien, kinderen raken gedemotiveerd. Waar kinderen zich moesten inzetten om te presteren, om een voldoende te halen, zeggen nu studenten, ik weet niet waarom ik me vermoei, want ik ga toch gratis over. Ja, ik ga, voor ik aan Ravenberg een beurs geef, naar aanleiding van wat je hebt gezegd, zie ik een geslaagd LBGO, een student die geslaagd is, en die heeft computervaardigheden 6, handel 5, beroepscoördinatie 6, wiskunde 5, bedrijfsrekenen 4, boekhouden 4, Spaans 5, Nederlands 5, Engels 4, sociale oriëntatie 6. Dus kijk ik naar een andere lijst, dan zie ik dat ik zie bijvoorbeeld computervaardigheden 7, administratie 5, beroepscoördinatie 6, wiskunde 3, bedrijfsrekenen 5, boekhouden 5, Spaans 5, Nederlands 5, Engels 5, sociale wereldoriëntatie 9. En dat zijn deze mensen geslaagd. Ongelooflijk dat wat er vandaag aan de dag gebeurd is. Ja, kijk, ik ben het eens met de twee voorgaande sprekers. Wat ik me afvraag is, kijk, als je een vernieuwing wil doorvoeren, moet het gegrond zijn op iets. Ik vraag me af, je hebt twee dingen na je VOE-diploma. Je gaat werken of je gaat naar de middelbare school. Is men gaan onderzoeken of de aansluiting op een middelbare school niet goed was? Wat is de bedoeling van die vernieuwing? Net wat Chalini zei, een vernieuwing hoeft nog geen verbetering te zijn. En wat het onderwijs nu zei, moeten we duidelijk nu maken dat de vernieuwing die ik nu zie, ik zie nog steeds geen, ik zie juist een verslechtering van kaders die worden afgeleverd. Kijk, ik ben 98 na mijn natin zei we gaan werken, Biliton, ik was, er waren 10 natiners. Daar hadden ze wel een programma wat zij verwachten van een natiner in het veld. Dus je zat 2 jaren lang op training. Je was 3 dagen in het veld,
2 dagen was je. En je, er waren testen afgenomen. En na die 2 jaren, als je dit had, werd je gewoon weg. Wat is dat in je contract? Jammer genoeg waren wij de laatste groep. En daarna zou er uitgefaseerd worden. Iedereen is toen naar een ander bedrijf. Maar iedereen heeft wat gemaakt. De basis was goed. Dus ik vraag me wel af. Waarom is men overgegaan tot vernieuwing? Wat waren de tekortkomingen? Want je kan niet van de een op de ander. Ja, we hebben een systeem al 100 jaar, maar als je goede kaders aflevert, is dat het. Kijk, ik hoor de minister zeggen, er komen nieuwe richtingen bij de Milo. Dat zou geen probleem zijn. Met het oud systeem, dan kwam er een Milo C, Milo D, dat was geen probleem. Maar wat men, toen men de benamingen had veranderd, had ik ook geen probleem met. Geen kleuterklas meer, maar leerjaar 1, 2. Maar nu, kijk, Robert zegt, een paar mensen hebben grote klassen. Waar een van mijn zonen gaat, die van de 6e klas komt, daar gaat hij om de ene dag naar school. En we zijn ook als ouders gegaan. De docenten hebben ons, de leerkrachten hebben ons gezegd, als ze beide groepen in één brengen, is het 40 kinderen en daarvoor hebben ze geen ruimte. U mag onze lokalen gaan kijken, we hebben geen stoelen om die mensen op te vangen. Dus nu gaat een van mijn zoon om de ene dag gaat die man naar school. Ik kan daarop even een uitleg geven. Een lesrooster heeft een lesurentabel. Ieder vak heeft een aantal uren per week. Dus als je dat kind 2 dagen maar naar school laat gaan, betekent dat een heleboel andere vakonderdelen niet worden behandeld. Maar in het vakonderdeel dat het kind voor 2 dagen gaat, krijgt het kind ook een hiëat. Want je kan niet bijvoorbeeld een 8 lesuren voor een week gescheduled voor wiskunde en 4 uren geven. Dus overal krijg je nu hiëaten. De zaak is nu genormaliseerd, tussen aanhalingstekens. Maar niemand praat over inhaalprogramma's. Niemand praat over van wat is nu gebrekkig. Want als je nu een leerling zou hebben met 2 jaren COVID-pandemie, zou je nu een bepaald systeem kunnen ontwikkelen met extra, zoals de lesuren, de schooltijden een beetje verruimen om in te halen wat je kan inhalen, om toch het eindniveau te bereiken. Het enige wat moest gebeuren in ons onderwijssysteem, en terecht zegt Shalini, en Ravenberg zegt het ook, niet elke vernieuwing zal leiden tot een verandering. Het enige wat moest gebeuren op ons middelbaar schoolsysteem, is het pakkettensysteem die we hadden van je kon slagen voor PQRS, moest men gewoon veranderen in profielen. Toch? Als we de gedachtegang beluisteren over het beleid dat de minister zegt van luister, we moeten na een Mulo A, naast Mulo A, Mulo B en Mulo C hebben, dan kan ik niet uitmaken in haar betoog waarom die Mulo C moet komen. Ze zegt ten eerste Mulo C voor meer mogelijkheden voor studenten. Akkoordie eerlijk, Ricky. Ravenberg, Shalini. Iemand met een economische kennis, een wis- en een natuurkunde kennis, is niet sterk in talen. Dus als zou je in Mulo C alleen talen willen zetten, moet je voor talen kopie hebben. Toch? Ik moest tjaede voor begrijpen een verschil tussen bijvoorbeeld de taal Portugees en Spaans in klanken. Ik ben geen talenknobbel. Dus de toen hoorde ik een andere discussie die men zei, ja, we gaan in Mulo C de richting meer maken voor de expressievakken. Maar om expressievakken door te voeren, we praten over tekenen, muziek, etc. Kan je doorvoeren, maar voordat je dat doorvoert, laat me u 1 ding zeggen, Rikkie, uw bril gaat vallen. Als we kijken naar alle Mulo-scholen, hebben we al een tekort aan tekenleraren. Als we kijken naar muziek, draait op dit moment muziek alleen op de kweekschool. Maar muziek opgeleid hebben we nauwelijks mensen kunnen afleveren. Wanneer we zeggen we willen integraal expressievakken doorvoeren, moet je op dit moment
80 tot 100 leraren kunnen opleiden en dat kader hebben we niet. Dus alvorens je een stap doet, moet je die stap gepland doen. Als je dat idee ontwikkelt in 2019, dan zou je hem kunnen uitvoeren in 2023, want dan ga je ernaartoe werken. Het zijn geen ad hoc beslissingen, we spelen met de toekomst van de jeugd. En terecht zegt meneer Ravenberg van, en Shalini houdt het aan, hoeveel geld is gepaard gegaan om deze vernieuwing door te drukken? En wat zal het eindresultaat voor de toekomst zijn? Vernieuwing hoeft geen verbetering te zijn. Ik heb het over nu ten aanzien van het lokale systeem. We hebben 2 jaren bijkans, 2 jaren de scholen gesloten gehouden. Waarom is men niet gaan werken aan het bijbouwen van lokalen? Waarom heeft men niet gewerkt aan onderhoud van de scholen? Scholen lopen onder. Waarom is men daaraan niet gaan werken? Dat je die tijd goed benut. Nu wacht je totdat de kinderen op school zijn, de studenten op school. En dan gaan we kijken hoe we snel iets kunnen bedenken en uiteindelijk de mensen die in het onderwijs zitten, u zit erin, meneer Peneu zat er ook in, ik zit er nog in. Je strijkt over je hart omdat je dat kind, die student, die leerling tegemoet wil komen. En soms moet je echt op je strepen gaan staan van, hey, ik doe dit niet meer. Maar hoeveel durven dat te doen? Het is niet dat ze niet willen, maar durven ze dat te doen? En omdat wij het als leraren, docenten het elke keer pekken, gaat ruw zeggen, wordt dat gewoon aangehouden. Toch? En ik hoor ook de ouders niet. Ja, stel dat de leraren in actie zouden zijn, ja, maar mijn kind raakt achter. Maar waar zijn ze nu met die COVID die er was en die kinderen moeten nu terug? Je kind zit op de gang, je kind moet met een stoel sjouwen, moet met een tafel sjouwen en ga zo maar door. Of in een klas zitten die onder water loopt. Ja. Waar ben je nu? Dus ik blijf erbij, die actoren worden niet voldoende betrokken om uiteindelijk een goed beleid te formuleren en aan te geven hoe je dat gaat uitvoeren. Je gaat het niet in één keer uitvoeren, maar dat doe je in fasen. Zo kijk ik ernaar. Mogen we muziek luisteren, dan gaan we afronden. Wat ik wel moet toegeven is dat toen ik startte met dit programma vanmorgen, was ik in een heel vrolijke stemming. Maar nu ben ik ontzettend gedemotiveerd. Verdrietig van wat we onze kinderen aan het aandoen zijn. Ja, we zijn zo aan het einde gekomen van onze eerste editie van Standpunt FM. En we gaan de gasten even vragen als ze nog wat adviezen hebben. Ik moet wel toegeven dat ik heel enthousiast was aan het begin van het programma. Maar nadat ik mijn gasten heb gehoord en nu het gevoel gekregen heb van het gaat niet goed in het onderwijs, ben ik helemaal gedesillusioneerd. Ik wil de mensen vragen dus nog als ze nog iets te vertellen hebben. We gaan bij Shalini beginnen als vrouw. Nou, ik zou zeggen aan de mensen die beleid maken, dan wil ik het eigenlijk gewoon goed richten naar de minister en haar mensen om haar heen. Ga jullie goed onderzoek doen. Niet door achter een bureau te zitten, krijg je alle informatie. Ga het veld in. Vraag aan de studenten, leerlingen, want die zijn de eerste belanghebbenden. Wat ze ervan vinden. Vraag aan de leraren, docenten, wat zij ervan vinden. De ouders, eigenlijk alle actoren. En dan ga je een beleid samenstellen, formuleren, om dan te zeggen, oké, we gaan vanaf dat jaar die richting op en we gaan het stapvoets doen. Want ook tijdens de uitvoering kunnen zaken misgaan, dan kan je makkelijker corrigeren. Als je in één keer een grote stap maakt, is die correctie, misschien ga je het wel kunnen doorvoeren, maar de belanghebbenden
hebben het niet meegehad. Snapt u me? Ja. Ik heb het dan over de leerlingen, studenten. Dan ben je een x aantal jaren verder en zij hebben dat dan gemist. Dus je beleid moet je goed gaan uitstippelen door al die actoren, de belanghebbende mensen, erbij te betrekken vanaf je planning, niet de uitvoering. Want zoals het nu gebeurt, is gewoon, ik sta op, ik voel het, het voelt lekker aan, vandaag ga ik je een programma geven en vanaf nu moet je dat doorvoeren. Dat heb ik persoonlijk meegemaakt aan het werk, binnen mijn vakgroep, waarmee ik niet eens was. Dus ik snap dat als dat van hogerhand in een breder kader wordt gedaan, hoe gevaarlijk dat is. Dus je onderzoek goed doen om uiteindelijk tot een goed besluit te komen. En kritiek is niet bedoeld om je af te breken, maar het is bedoeld dat je rekening houdt met standpunten, inzichten van mensen om goed beleid uit te stippelen. Dat is mijn gedeelte. Nou, mijn advies is ten eerste, als leerjaar 9 niet de gewenste output heeft geleverd met een aantal problemen, minister, wees groot genoeg. Het gaat geen kleerscheuren bij u brengen. Het gaat geen strepen van uw schouder weghalen. Gaat u terug naar het oud systeem als u ziet dat het nieuwe systeem niet goed voltooid is geworden. Punt 2. Er zijn 3 belangrijke wetten die nu belangrijk zijn. De wet primair onderwijs en de wet secundair onderwijs. Het heeft te maken met ons basisonderwijs en het voortgezet onderwijs op juniorenniveau. Behandel die wetten. Laat de DNA u de leidraad geven welke weg u moet volgen. Want op dit moment wil zowel de samenleving als de leerkrachten als de directeuren weten wat de concrete weg is voor de onderwijsvernieuwingen. Punt nummer 3 die ik wil aanhalen. Betrek de directeuren van de scholen. Praat met de leerkrachten, praat met het inspectieapparaat, zodat u weet wat de huidige problemen zijn. En kijk waar u kunt bijstellen, zo niet modificeren. En als het in het ernstige geval niet lukt, kom met een crashprogramma en ga terug naar het oud systeem waar ons onderwijssysteem is gestoeld. Diagnostische toetsen afschaffen is op dit moment niet wenselijk, omdat we op alle scholen problemen hebben die we eerst moesten wegwerken alvorens wij komen tot een ideaal model. En punt nummer 4. Het binnenland zit ernstig in gevaar qua hun onderwijs. Op de VOS scholen is er een probleem met betrekking tot het toetsen. Online examens moeten nu op dit moment kunnen bekeken worden voor welke vakken het wel kan en voor welke vakken het niet. Op dit moment is de COVID-situatie weg. Laat me zeggen, de situatie is genormaliseerd. Dus de directieven vanuit het ministerie naar het onderwijsveld moet nu geschieden. Want op dit moment hebben we nog situaties op scholen dat leerkrachten zeggen ze geven online lessen. Punt nummer 5. Er is geen eenduidig beleid tussen het openbaar onderwijs en het particulier onderwijs. De scholen van het openbaar onderwijs volgen zigzag nog de methode die u wilt doorvoeren. De particuliere scholen hebben het helemaal niet geaccepteerd. Binnen het Rooms-Katholiek Bijzonder Onderwijs hebben leraren en directeuren zich fel uitgesproken over de nieuwe methode die niet werkt. Dus u moet heel gauw komen tot een vergadering. En punt nummer 6, het houden van een algemeen onderwijscongres is nu noodzakelijk om de richting te bepalen waar ons onderwijs naartoe moet. DNA moet de waakfunctie hebben om te weten in welke trend ons onderwijs vernieuwd zal worden. Want deze rigoureuze vernieuwing gaat met miljoenen dollars vernieuwing gepaard. U weet dat we al meer dan $60 miljoen hebben besteed
in bijp 1 en bijp 2 bij de vernieuwingen van het basisonderwijs. En u weet dat dat ook op dit moment niet richtig is gegaan. Dus wij wachten op de nodige directieven, want u bent de kwaliteitsbewaker van het onderwijs. Ja, de laatste persoon die heeft niet meer veel te zeggen. Wat ik zou zeggen, ik wil de president vragen om zich meer te gaan bemoeien met het onderwijs. Tot nu toe binnen de regering, binnen bepaalde zaken waarbij ik de president word, vicepresident, regeringstop, komt onderwijs nauwelijks ter sprake. En een land zonder onderwijs is een verloren land, want onderwijs is de basis tot ontwikkeling. Dus ik wil onderwijs meer zien, dat men meer onderwijs trekt vanuit het niveau van een minister naar het niveau van het regeringsraad en al die dingen. Dat wou ik vragen. Dank u wel. Ja, een luisteraar vraagt toch nog eventjes, naar aanleiding van de titel van ons onderwerp. En dan wil ik meneer Penuy die vraag stellen. Maar wel staat kort. En niet met 6 punten komen. Komt het nog goed met ons onderwijs? Als we nu een halt aan toeroepen. Om een aantal zaken goed recht te trekken, komt het nog goed. Als we deze trend door zullen voortzetten, dan is ons onderwijs totaal kapot geslagen. Op alle fundamenten. Dat was het voor deze keer, dames en heren. Tot de volgende week. En ik wil mijn gasten bedanken, omdat we zijn echt lekker in de diepte gegaan om de problemen in het onderwijssysteem te bekijken en te behandelen.